Ik ben in 1959 geboren, maar ja, van die tijd heb ik zelf eigenlijk niks meegemaakt. Maar ik vind het wel fijn om terug te gaan, ja, in die tijd. Dit doe ik eigenlijk al 40 jaar. Verzamelen van oude spullen. Ik was onder de indruk van Amerikaanse spullen, omdat ze zo overdreven delig zijn en groot. Ja, en dan ken je ook de televisieprogramma's en de films, zie je dat ook allemaal. En dan denk je, hé, dat wil ik ook. En dan ga je dat toch een keer doen. Je ziet ergens een oude koelkast staan, die neem je mee en dan verzamel je die. En voordat je het weet heb je er over de 100. Ja, dan komt er ook een keer een jukebox en mensen gaan vragen stellen van hoe kom je eraan en is die te koop? Ja, ik zei die is wel te koop, maar het is eigenlijk mijn eigen jukebox. Maar ik wil hem wel verkopen. Ja, dan vertelt hij dat door aan zijn vriend en dan komt hij weer in één keer opzetten en dan wil hij ook een jukebox. En voordat je het weet heb je 10 jukeboxen verkocht in een maand tijd. My love must be a kind of blind love. Ja, wat is het mooie aan de jaren 50? Ja, ik denk toch een beetje de stijl van toen. Tegenwoordig is het allemaal zo saai. Dat zie je al aan de auto's. Ze zijn allemaal zwart of ze zijn allemaal grijs. En vroeger had je kleuren. Ja, het was toch iets meer stijl, vind ik. En ja, daar hou ik wel van. Ik ben hier geboren in Watsilkestraat in 1959. En ja, als kind doe je hier gewoon je eigen dingen. Je gaat vissen, je gaat naar school. Maar toen vond mijn vader natuurlijk ander werk. En ja, dan moet je als kind mee gaan verhuizen. Wat niet zo leuk was natuurlijk. Maar ja, je moet het wel als kind. En dan kom je in een andere omgeving, een andere mensen, andere taal. Wat allemaal vreemd is. En ja, dan ga je daar naar school, doe je daar gewoon je dingen. Maar ik miste Friesland eigenlijk altijd wel een beetje. En daarom gingen we ook altijd regelmatig in Friesland op vakantie. Ja, en dat beviel ons goed. En tot je een keer hier iets ziet wat te koop staat. En dan denk je, hé, misschien is het wel leuk om weer terug te gaan. En dan, dat hebben we gedaan. En nou zijn we hier terechtgekomen. Dan gaan we hier iets van maken. Ja, ik moet wel zeggen dat ze hier wel een beetje terug in de tijd zijn. Vergeleken met Limburg, ja, ze vinden het wel leuk. Maar die zijn toch meer een beetje van up-to-date, allemaal van het moderne. En hier in Friesland, in het noorden, zijn ze toch een beetje meer van terug in de tijd. Meer jaren 60, 70. En je ziet ook veel meer oldtimers hier. En ja, dat viel me gelijk op. Bij ons reden 1, 2 oude auto's en eentje reed dan zelf. En dat was het. Maar hier, ja, je ziet in een week tijd zie je er hier 30 voorbij komen. En dan zie je toch dat ze hier iets meer terug in de tijd zijn. En dat merk je ook aan de mensen, hoe ze praten, hoe ze doen. Precies, ja, ik ben hier op de juiste plek, ja. Dus ik voel me eigenlijk wel helemaal thuis weer. Ja, het is ook een beetje thuiskomen, want ja, je herkent heel veel dingen van vroeger. Je ziet heel veel dingen, hoe het was. En oké, er is natuurlijk bijgebouwd. Maar je ziet wel heel veel dingen weer terug. En ja, dat is toch wel een fijn gevoel, ja.